Morgen. Ja, fantastisch op een Rietenmooi museum. Mooi weer. Ja, vreugdig in ieder geval. Hoe lang is wat? Je kan op. Alles meer. Ja, mooi. En een bijzondere beleur. Roger Schrijnemaker. Mooi. Mooi mensen. Goedemorgen. Ja. Goedemorgen. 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 Hallo. Goedemorgen. Van harte welkom hier in het gemeenschapshuis van Valkenberg aan de Geul. En een speciaal welkom natuurlijk aan alle prinsen, jeugdprinsen, volwassen prinsen en vooral ook de prinsessen. Dat vooral die jeugdprinsessen mogen uitgroeien tot straks de prinsessen van de Vastenavond in Oes gemeente. En natuurlijk een speciaal welkom voor Oes Alwiever met een gouden randje vandaag. Kunt je zien, ze stralen. Ze kunt ze nog een beetje opvrieven, dan stralen ze nog meer. En natuurlijk ons vastenavondsvrug wordt heerlijk, waar we ganz kwijt zijn dat we ze vandaag hier aan tafel eens een keer richtig te eten kunnen geven. En dat is dankzij de gastvrijheid, de hospitaliteit van de familie Tummers. Daar staat Filip, daar staat onze Leitummers. Geef ze een geweldige applaus vanaf 4 uur. Eierkloppen, reuren en met vuil leven dan ontbijt voor ons serveren. Leeflu en vooral ons gasten voor het Wingbulenriek, de ambassadeurs van de Limburgse Vastenavond, die in gans Limburg het vuur van de Vastenavond doen ontvlammen. Van harte welkom, je hebt maandagavond, het wordt duister, want in Maastricht zeggen ze dat je de dag niet, leeg niet kunt verdragen, maar weer nog eens voor de eerste keer in het duister zit je ontvangen op het gouvernement. En binnen een half uur moest je al wel weg, want je moest op die toe zijn. Maar gisteravond, of op die toe zijn, op die de Valkenberg zijn. Want gisteravond, moet ik zeggen, word je toch heel punctueel. En zo groot kwamen ze Valkenberg binnenvaren. Ongelooflijk, want ze hadden wel een bestemming. Daar wachten gaat op hun bij Hotel Vonken. Oes Alwiever. En als ze zo's, wie verrukt ze naar binnen gingen. En met welke blikken zie genoten dat die Alwiever voor hun een dansje opvoerde. Onvoorstelbaar. Ja Els, je hebt de wereld veranderd. Want ik ken nu niks meer negatiefs over dat Wingbulenriek zeggen. Ik ken ze alleen nog maar een grote veer in de voet steken. Eén die past en die ook nog van pas komt. Ik zeg er dus gaar niks van. Gaar niks. Dat heerlijke Valkenberg als keerstad nummer 1 naar de kroon wou steken. En zelfs wou overtreffen. Daar zeg ik helemaal niks van. Wat waren die toch groot op de grootste keersbal ooit en ergens. En er wordt menige boom over opgezet. Maar na een paar dagen voltrok zich pas echt een unicum. Toen hadden ze het pas echte gezet. De rode keersbal, die liep leeg. Gans langzaam. Het was juist een verschrumpelde hinnenvat. Ze moesten hem weer oppompen. De keersbal, dat was gewoon verpakte log. Dat kunsten van gans heerlijk zeggen ze. En de wingbulen, een wingbuul, zijn daar het levende bewijs van. Ja, burgemeester, dan is het zo. Ik zag net, ik heb vanmorgen nog met Paul de Plag gebeld. Daar had uiteraard dan ook direct ons gebeld. Hij zei, luister, ik ga hem niet bellen. Ik kom gewoon met u even met. Want ik wil toch nog in Valkenburg ook nog zeggen naar de mensen toe.
En daar is onze burgemeester al. Burgemeester De Plak, kom even naar vuren. Ik kom u een liedje zingen over een plant. Een hele mooie plant. Een hele sterke plant. Mijn lievelingsplant. Een verboden plant. Maar ook een hele nuttige plant. Want deze plant gaat ervoor zorgen dat heel Limburg weer financieel gezond wordt. Dat mijn lieve wingbuilkes en de mensen hier in Valkenburg zich weer een beetje happy gaan voelen. Dames en heren, wij moeten gaan tuinieren. En wel met de cannabis sativa coriovalica. Oftewel de echte Heerlense nederwiedewiedewiet. Wiedewiedewiet. Ja, ja, nederwiedewiet. Wiedewiedewiet. Ja, ja, nee. Dankjewel, burgemeester. Beste burgemeester, vierhand uw betoog met interesse aangehoord. En ik don mich oprecht verbazen. Uw vriend moet hele zo aanvallen, dat doet toch alleen dwazen. Allereerst, in uw ongebreidelde ijdelheid, wordt hier op zoek naar een landelijke stunt. Grootste dorp van Nederland, op de titel houdt hier het gemunt. Maar wie amateuristisch doogt hier al uw ambities torpederen, om bij de aanmelding de stadsrechten van Valkenberg te memoreren. Het grootste dorp is geen stad, maak die fout nu nooit meer. En voor grootste stad wordt Valkenburg hoogstens nummer 2. Ambities en ambitieus, dat zit de Eurlings in hun genen. Een eigenschap waarvoor ze veel respect verdienen. Uw gezonder Camille, als minister van Verkeer, daar was van afpakken. En volgde het woord meteen bij de daad. Hij maakte in één periode als minister meer wie al zijn vuurgangers paraat. Dat succes van de Camille burgemeester. Het wordt juist alsof die nu ook uw kans rook. Maar de Camille wordt minister van het land en die zit maar burgemeester van de Look. Een Look met een grote bouwput als centrum. Met ontevreden ondernemers en burgers, zo wie we de kanten vernemen. Met welk recht durft hier als leefstad Heerlen, metropool van de regio, de moord te noemen? 4 hoven gingen woorden zeggen te zien om te weten dat Valkenburg gaat naar de Filistijnen. Waarom? Och, ik ga nog even door met rijmen. Eigenlijk ligt Valkenburg met al zijn ambitieuze plannen nu al in de pratsch. En al die trucjes uit uw hoge hoed zijn allemaal kwatsch. Het noodwinkelcentrum, dat is al een ramp. Wensen er lang 4 schmingste, toen was je in Kosovo bij een vluchtelingenkamp. Door middenstand van Klimmen, Hulsberg en Gulpen maken gauw geschäften en lachen zich rot. En uw eigen middenstand ziet het allemaal gebeuren en gaat gans langzaam kapot. Het kunt allemaal wel goed, zo gaat dier hun moed. Maar ze weten het al lang, veel mis hij je Valkenburg te boot. Want zelfs bent uw nieuw centrumkindje uit deze puinhoop werd geboren, het kindje is veel te groot en is al bij voorbaat verloren. Hof Valkenburg moet voor een parkeergarage tegen de vlakte. En juist die parkeergarage, beheerd door een monopolist, dat werd Valkenburg zwakte. De bewoners van uw middenstandskampement komen nu terug naar het centrum en gunt af op verhalen. Ze zijn onwennig en onzeker en wat dat allemaal gaat kosten om de pracht en praal te onderhouden. Ik denk dat de andere dorpen daarvoor behoorlijk betalen moeten. Ik zie het al vuurmig rond de Christmas. Valkenburgse straten overdadig versierd met miljoenen lampjes om Christmas-toeristen te vangen. En de lui van Veld of Shin kinderen afstandse Christboom hoe ze ook nog zelf de lampjes in moeten hangen.
Die snapt dat die raadsleden uit de andere dorpen dit niet aan hun kiezers kunnen verkopen. Ik voorspel u, binnen een jaar kunt die allemaal lopen. En geen mens wil nog met u regeren. Die stut ganzeling. Wie moet hier Valkenburg nu weer besturen? Die zult als noodoplossing de militaire met de Ouwiever, met de Joep als wethouder, als stadsbestuur inhuren. En dat had hier meteen ook medestanders om dat Geulpoortproject te realiseren. Gefinancierd uit entrygelden? Nee, ik stond echt niet te fantaseren. Ook die Geulpoort zal in schoonheid en armoede sterven. En de Joep zal dit als afscheidscadeau van de stadsraad als militaire en Ouwiever als onderkomen erven. En dan, burgemeester, werd het wel heel erg stil in het begin. Want uw middenstand wil terug, want dat bracht jou meer gewin. En dan zijn vierde. Uw vriend uit Heerlen, die dier zojuist nog eens flink de moord had genomen. Och wie bij het vingen van uw vrouw moet uw redding wel van Heerlen komen. 4 herbouwen ons afgedankt het loon op het Van Berkelplein. Laat 4 dat nu maar gauw realiseren. Dan zullen u van Valkenburg en omstreken uw beleid weer respecteren. De conclusie over het ganse centrumplan ligt gewoon voor de hand. Dat beleid en de biel dezelfde letters hand. Ja, daar gaan we dan. Dan mag ik je een beetje bewegen. Hey, hey, hey. Een hele steding shoppingmall, waar gingen wir het gelde wohl? Omdat het door al dagen uit zo richtig onheilspellend kracht. Gerenoveerd met heel veel geld, zodat het niet vuren vervelt. En wie het eenmaal fertig is, een loon niet meer rendabel is. En wenn dat zo weer gaat, dan slopen het maar slopen dit schandaal. Schandaal, schandaal, schandaal en Heerlen. Wenn de hele tante riet, het morgen dus de venster kiet, dan zet ze tegen haar man door Piet. Al waren we een paar miljoenen kwijt, tot Eppla hadden een telefoon, er staat rood gloeiend door je loon. En wenn u dat nu niet gevalt, is het besser wenn hem zelf opbelt. Als compensatie kriegen wir een ganz geweldig maankwartier. Schandaal! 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 Schandaal en Heerlen! Dankjewel. Ja, Joep, we moeten eerst vragen, wie gaat het met de eier? Ja, de opa had me helemaal geleerd, alles van verre, 3 leer ook eier. Gans Valkenburg is een honderstal met die Ouwieverpullen. Ze hebben nog een eigen haan, die immer voor hun lullen. Maar had hij dan het veel gehad, dan had dat geen het zwek. Het hengste vuren kalt hij dan, het klinkt weer een halve gek. Joep, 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 zo'n haan huurt en de soep. Hotte, honden in de stal, hotte, honden in de stal. Door Joep is ze warm, zo vol wie een kanaal. Hotte, honden in de stal, hotte, honden in de stal. Door Joep is warm, zo vol wie een kanaal. Dankjewel. Mocht je zitten. Zo wie ieder jaar hadden we uiteraard ook ons eigen cadeau bij ons. Mogen we onze kapitein vragen. Dan mag ik even de hond opzetten. En ik moet u zeggen, bij dit cadeau, daar huurt de verhulken bij. Dat huurt wel bij ieder cadeau. Vorig jaar zijn 4 als schilder van de Blauwe Schuut de eerste keer te gast geweest bij de SGL, Stichting Gehandicaptenzorg Limburg, op het activiteitencentrum in Nut. En je moet je dat voorstellen, zijn cliënten, die zijn allemaal bij dier en vier gezond geboren. Maar door een ongeluk of een verkeerde operatie zijn die gehandicapt geraakt. En dat bezoek door hadden ze toen ook zo geraakt, maar dat hadden ze ook geïnspireerd.
En dat had ons geïnspireerd om hun te vragen: wil hier een cadeautje voor ons maken voor de 64e tocht, wat vier aan de burgemeesters en de plekken waar we komen kunnen overreiken. En dat is door het resultaat van. En dan is het ook zo, burgemeester, maar dat weet je, ik hou het over een winkbul. En door Paul de Pla, daar kreeg je ook altijd, je kreeg altijd van uw ambtsgenoot, kreeg je ook een cadeautje. Dit jaar gaat dat samen met de winkbulen in het kader van het 6x11-jarig bestaan. En het cadeautje, je weet, in de winkbul is letterlijk vertaald een windbuil, oftewel een druktemaker. In figuurlijke zin is een winkbul een opgeblazen verkensblaas, wat vroeger door de kinderen gebruikt wordt als speelgoed. Dit beeldje is de figuurlijke uitbeelding van deze winkbul, met een touwtje en een kuil, zoals het ook wel vroeger kent gebruiken wie dat speelgoed. Daarop gegraveerd, het symbool van de winkbulen en er heeltje vastgelovend, de lachende ezel. Het is een bronzen beeldje op een marmeren voet, gemaakt door de kunstenaar Hubert Boer uit Heerlen. Daar zijn 66 exemplaren van gemaakt. Er zit een certificaat van echtheid bij. Alsjeblieft, voor u, uit Henk van onze kapitein, namens burgemeester Paul de Pla en de winkbulen. Van de 64e tocht, onze kapitein. Je weet, onze kapitein, daar had Gedder jaar maakt in zijn eigen orde. En Lars, vertel even wat die orde voorstelt, is misschien ook leuk. Behalve een hoop spas en plezier is vastgelovend en zeker ook de blauwe schuut natuurlijk gaat wat steeds voor tradities. Ik heb dat geprobeerd in de medaille ook terug te laten komen door de onderkant van de medaille de vorm te laten aannemen van de romp van een oud VOC-schip. In het midden een stuurrad met daarop getekend een valk op een berg. Dat hoef ik hier denk ik niet toe te liggen. Met de kleuren van de schuut, het schutenblauw. Bovenin gaat oranje, rood met gaat geel. De kleuren van de stad waar de vrouwen niet hier mogen komen in het boeteland, Barcelona. In de steun de initialen van de vrouw en de kinger. En op de hinger zie je de initialen van mijn vrienden. En normaal zien ze dat niet, dus dat is ook geen probleem. Dankjewel. Joep.